Hey! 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 Kom Dit is de laatste keer. Ga maar net af, isoleer je huis. Gebruik inductie en gasfornuis. Schild zet de verwarming laag. Dus de streep is vanaf vandaag. Elke keer, maar dat is gevaarlijk horen. Je krijgt dan dingen hier en schudden daar. Dan zeggen we tegen elkaar: kom vandaag. Nee, van vandaag. Tijd is er hier. Kom vandaag. Dit is de laatste keer. Yeah! Aan de slag, want daarna wordt op. Ja, het is discodag, dus we zwemmen door de zon en gebruiken de wind. Waar iedereen zich zeker vindt.